deze auto. Hier ga ik zo ook mee racen. En dan ga ik van deze ook de binnenkant laten zien. Ik ga nu de binnenkant laten zien. En als je dit clipje hebt, dit clipje, dan moet je er aan trekken, maar soms gaat hij een beetje lastig. En dan moet je deze andere doen. En zo maak je hem open. En dan het klepje open doen. En dat zijn dit de binnenkant. Hij is open. En dit is de motor. En dit is de batterij waar die mee rijdt. En dit zijn de veringen. En kijk, als hij dan over zo'n heuveltje rijdt, kan hij dan zo. En als hij met voorkant en achterkant gaat hij zo. Hij kan 35 km per uur. Zo, hij is weer dicht. De clipjes zitten weer op de plek. En nu ga ik laten zien hoe die aangaat. Dit is het knopje hoe die aangaat. En als je ziet, dan moet je eventjes ingedrukt houden. En als je ziet dat deze lamp aanstaat, dan is die aan. En dan hoef je alleen maar nog op deze knop bij de afstandsbediening te drukken. En nu gaan we racen. Hij gaat heel snel. Hij kan heel goed slippen. En hij kan zo op zijn achterwielen wegrijden. Ik ga even racen in de speeltuin. Daar komt hij. En hij gaat niet zomaar kapot. En ik heb heel veel plezier mee. Dit was mijn filmpje en als je het heel leuk